Nou, dit is nou het Parketitis Museum. En dat houdt in al mijn woord wat ik hier heb, dat komt uit de oude tijd bij. En het eerste woord is van Parketitis en misschien niet nog wel van Parker Jan die daarvoor weer. Maar daarom heb ik het maar Parketitis Boerenmuseum neemt. En nou, dat wordt er ook al hier een beetje knap op passen. Het slingeren oerelwat, dus die wat de belslieden, daar past ik al die aardig op, want daar ben ik wijs mee. En die stier dan wat in de bijkeuken, maar die wil ik er ik wel wat bij hebben. Nou, zo'n oud kaststuk, dat mooi te worden. Hij vroeg al haast duidelijk hoor, want dus hij die broekte vroeger als speakerkast en op de laatste er haast niks meer hoor. Ik heb hier maar wat deel zetten. Zijn aardebijen hemden en zijn onderbroeken heb ik maar niet lijn, want ja, die heeft hier een mooi plakje. Ze ben uitwasken, maar misschien dat er wel wat zwetplakken. Nee, het is een keer een zoeker, hè. Dit is de ene afdeling van mijn museum, maar ik heb eigenlijk nou, op die kant wel wat moois. Want dat zie ik je nou zien letten, van de oude kamer van Beppe Sjoeke. Zo. Nou, zo. Dit is ook de kamer van Beppe Sjoeke. Zat hier wennen. En dat is ze. Een paar keer gingen teren. En het mooiste, een van de mooiste dingen hier nog van, dat is uw oude degelkast. Die is 50 jaar steenblen. Hier begin verlet me van, toen is alles hier gewoon steenblen en het is nou museaal. Maar bijvoorbeeld hier heeft die levertraan, die moesten wij vroeger drinken. Draais maar levertraan en dat was zo akelig via de rotzooi. Dat hoorde moest eigenlijk net. En het laatste stukje, daar hier geen nieuwe zin om, want dat is er in steenblen, dus het zit hier op 50 jaar. Maar ja, we zijn er wel groot en zo'n en sterk van worden. En de lepel, die loopt er nog. Dus daar moesten we een lepel vol doen. Zo. Ah, vieze rommel.